Mooi. Het Centrum voor Groningen Taal en Cultuur organiseert vanaf woensdag wekelijks de online Grunniger pubquiz. Thema is deze week filmquotes op zijn Grunners. En om een idee te krijgen uit welke film komt bijvoorbeeld de quote: ik ben die pa. Als maar wat worst van de kracht, van de duistere kant. Obi-Wan het hij nooit zegt, wat er met die pa gebeurd is. Maar je hebt niet genoeg zegt. Hij zei me dat storm vermoord eerst. Nee, ik ben die pa. Nee. Dat is mijn oor. Dat is onmogelijk. Inderdaad, de quote ik ben die pa komt uit de film Star Wars. Woensdag hebben we 3 andere quotes op zijn Grunners. En voor degene die als eerste alle 3 de vragen goed heeft beantwoord, hebben we een mooie goodiebag met daarin wat Grunniger muziek en Grunniger literatuur. Iedereen kan meedoen, dus Atmel tot woensdag.